Well, it ain't no use to sit and wonder why, baby. Even you don't know by now. And it ain't no use to Dus je zult wel missen, denk ik. Ja, dit zeker. Het buitenleven, de mensen die hier altijd zijn, langskomen. Het is gezellig, we zitten hier altijd. Dat is dus leventje een beetje. En dat telt ik voor Orenburgen. En daarom is het een beetje een soort surrogaatfamilie. Worden trotteerd. Ik wil altijd maar wat nijen bewennen, maar het heeft altijd dezelfde atmosfeer houden. En in een jellier riet hier een dikke bulldozer. Alles plat. En dat is dan een geschiedenis met Utrecht van 24 jaar lief en leed. En dan is opeens alles fut, jong. Ja. Er loopt niks meer door. We never did too much talking anyway. But don't think twice, it's alright. Dan heb ik een ellende erbij van een relatie tot een paar weken geleden met Franke. En dat rek uit. En die had ik al het spul wat ik bij haar nog lezen hier. Hij is ik op een carrière heen gebracht en hier dumpt. Dus er komt er ook nog een hele hoop vrij, hè. Dat is ik nog een hele berg. Ja. Dus het komt wel even takkelijk voor jou nou? Ja. Ja, dat is wel even dubbele stress. Maar de wist je nou zo bezig, hoe viel dat? Slecht. Nou ja, Brekstien al die eigen werkjes zou, hè? Was al eens Engelkunde speaker heeft. En hij is te lang goed dienen om met Engelkunde te speakeren. En ik dacht, juist wat, het is vrij makkelijk om het uit te breken. Uitbreken is makkelijk. Hoppa. En dat is mijn relaties trouwens, ik zei, hè? Ja. No, it ain't no use in calling out my name, gal. Like you never done before. And it ain't no use in calling out my name, gal. I can't hear you anymore. I'm a-thinking and a-wondering, walking down the road. I once loved a woman, a child I am told. I give her my heart, but she wanted my soul. But don't think twice, it's alright. Maar zag voor u zie je de boel? Ja. Maar ja, dan laat eerst alles daar. En dan moet je straks alles weer sorteren. Maar eerst het gas om het heen. Dan moet de hinden straks binnen houden, hè? Want daar mag je niet meer op het dik komen. Dat is jammer, hè? Ik vind het wel mooi, hè, hinden op het dik. Of nee? Dat ze een beetje los erin kennen. Ja. Krijg eens jou. Ja. Nou, zie je, hier heb ik mijn braunhout al. Hoppa. Nou jongens. Zo. Jo, hier een complete tent staan. Ja, dat is voor mijn werkkleed. Ja. Maar dan snap je dat het gewoon een operatie het is. En ondertussen maar alles maar oerlijk opslaan en oerslaan. En alles is nog keel. Ik heb nog een ijstiert hand om in te richten. Het is wel crazy netjes. Ja, nou vind ik, dan krijg ik net. Nee? Nee. Ik vind het verschrikkelijk, maar die verwarming en die buizen. En... Ja. Maar het heeft ook wel leuke dingen. Ik vind de deuren en zo vind ik wel mooi. En een gangvlier vind ik wel mooi. Ja, met mooie oude tegeltjes, die just ik niet meer. En heb je alleen contact? Ja, die meesten die ken ik. Die ken ik nog van vroeger. En die vrouw die aan de andere kant werkt, die ken ik toevallig. Ja, vaag. Ja, wat dat betreft, maar. Ja, het wordt wel oors, hè? Ja. Wat vinden ze van jouw komst? Ik denk dat van weerskant nog hun twijfels nog, hè. Je krijgt een nieuwe buurman. Ja. Wat vind je daarvan? Nou ja, dat was goed. Ja? Ja, we waren goed. Het is een aparte saai, maar ja, dat ben we al een jaar, hè. Ik hou wel wat van wat creatieve mensen en wat alternatief. Iedereen moet ze allemaal weten wat ze dacht, ja. Ik vind het helemaal goed. Okay. Leven en laten leven is mijn motto. Dat komt altijd goed. Beetje nimmer, beetje ja. Ja, dan ben ik meestal beter in het nemen als in ja.
Ja. Ja, kijk eens maar erheen. Ik vind het, ja, ik vind het leuk. Want ik wil ze gewoon op, helemaal los kunnen rennen. Maar ja, dat kan straks niet meer. Dat kan niet. Goed, Tiri. Hoe joggen je naar de takkomst? Nou ja, het wordt al roos, hè. Naar je huis. Nou, zo, de relatie met de fam is dus een 14 hier voorbij. Nou ja, zo naar je vrouw. Nou ja, het begint alles weer op, nou, ja. Naar je huis, naar je vrouw, hè. Ja. Het huis hebben, vrouw moet nog. Ja. En dan gaat het weer gewoon verder, hè. Ja. Maar het komt altijd goed. Het is altijd goed geweest. Ik ben tevreden, ja. Oké. Ja. Wij in de buurvrouw, ik ben een gelukkige meisje. We hebben het troffen in het leven. Oké. Ja. Nou, prut. Als het op is. No. Wat een mal praat. Oh. Goeie. Goeie! Wat ben je mee onderaan? We zullen je op een foto nemen. Voor onze vriendin Mirjam. Ja, Mirjam Stramp liet staan. Een foto van jouw auto, hè? Ja, want die kijkt altijd heer. Oké. En die wil altijd al een keer neer komen. Wat ben je maar onderaan? Nou, we Nou, zullen we een zullen vriendin een vriendin opheljen, want we opheljen. gingen zwemmen op de Kuilaard. Zwemmen. Ja. Maar Iris en Kim, Marije. Marije, Wie nog meer? Aukje, Kelly. Nog het hele hinderhok bij elkaar. Ja. Hey, en vind je nog wat interessants te vertellen ergens hoe? Ja, de koningin komt te kouden. Ja. En hoe is jullie? Ja, bij ons op school. Wat vind je ervan? Nou, Cool. hartstikke leuk. Ja? Ja. Mathilde, dit is hier! We zijn op hier! Ja! Hoi! Dit is ook een heel gek. Dit is ook een heel gek famke. Wat moet we zeggen? Nou, hij vreegt een paar dingen. Nou, vrees ja. Nee, we gaan te kijken hoe dat de koningin bij je op spelen komt. Ja, dat vinden we wel leuk. Waarom komt ze ook bij je op spelen? Nou, ze gaat een reeksbezoek. Een reeksbezoek. Ze gaat naar Oude Madem en dat is mede mijn zus. Dat is Mirjam mijn zus. En ze gaat naar Nou, Balk, nee, naar maar ze gaat al een schoon bezieken. Ja. Maar waarom komt ze dan bij je op spelen? Nou, omdat de bibliotheek er is en omdat Heel mooie alles scholen. zit er niet in. Oké. Ja, dat is een hele mooie school. Dus die koningin die kan maar niet zijn dat ze hier komt. Ja, kijk er maar goed zijn, hè? Want je gebeurt van alles in Kouden. Kouden.